weer tijd voor check! Check, shock en ontdek! Dit wordt een muzikaal programma. We hier nou graag in check wilt, maar ze had het op het moment zo druk als een lietsbaaske. Daar had het door. Ik had het door Iris Kroes van The Voice of Holland uit Drachten. I heard that you settled down. Het was denk ik 10 jaar geleden. Dan ging ik met mijn ouders naar de muziekschool. En er stonden altijd vet lange rijen bij piano en de gitaar. En bij de harp stond niemand. En ik dacht, nou ja, ik probeer het gewoon. En een hele lieve docent was er. En nou ja, dat maakt natuurlijk heel veel indruk op je als je nog maar 8 jaar bent. Ja. Dus ik dacht, ja, ik probeer het gewoon. En ik vind het tot nu toe echt superleuk om te doen. Had haar harpjuf haar misschien samen muzikaal maken? Of is Iris Kroes samen muzikaal worden omdat haar master op de basisschool zo goed wie in muziek? Master Hans? En in deze check is al iets bedarren bij de boekenbeam van de Bontebok. Zou er ook muziek in zitten? Maar nou eerst! Geen band te bekennen op deze squallen. Al rond het tongens die staakten meer dan 100 docenten van de middelbare squallen in Friesland. Ze binnen leuk op minister Van Bijsterveld van Onderwijs. De minister wil dat de simmervakantie voor docenten kwatter wordt en dat leerlingen in de onderbouw meer les krijgen. Nou, je hebt een protte verhaal van je hebt een protte vakantie en je bent een kwartier of 3 thuis en zulke soort zaken. Maar wat er eigenlijk daadwerkelijk dien wordt, dat wordt eigenlijk net jongen. Een soort leraren gaan naar Utrecht om het in de plan van de minister te protesteren. En daarom hier een soort band vrij. De stakers hoop je dat de Eerste Kamer de plan van de minister nog zien houdt. Want de Tweede Kamer is het al eens met de minister. Het liek het dan toch nog goed te komen bij de winter van dit jaar. De ijsdagen, dat binnen de dagen dat de temperatuur net boven nul komt, binnen nou eindelijk begonnen. In de tweede helft van de weken werd nacht zelfs matige en strenge frost voorspeld. Tongen matige frost today en in de nacht min 10 ontalben. En vreet ik nog eens een keer matige frost today, maar we komen eens op sneeuw. Nou ja, we komen op redens. Tongens die weer het Nationale Gedichtendag. Ek Frieske gedichten stieren in de belangstelling. Jongeren die het heel mooi gedichten voordragen kennen, stapten in een stadsbus en droegen daar een gedicht voor. Hij had de veske van mij skeur. Het ziet er niet in mijn tas. En doet ik het huiswerk mooitje zo? Vond ik het lietse briefje pas. Hij skreeuwt dat hij vaak naar mij zegt. Bij bio of op het squalplein. En had ik mooie eigen hier. Zo kwamen Frieske gedichten dus oors als oors in de belangstelling. De busreizigers konden het goed met Jerry. Hier lang lien, wel 4000 jaar van Christus, is het muziekinstrument de harp uitgevonden. Mensen denken dat de harp geïnspireerd is door de pilk en bogen. Het lood dat de snaar van de bogen maakt, voelt men zo mooi dat ze daar een muziekinstrument van maken. Maar alle je snaren. De harp dus. Ja, een leuke theorie, maar zo moet ik echt weerwijzen. Hartje goed, want misschien je dan het lood van de snaar. Dat lossen we straks op. We gaan eerst naar die lieve harpjuf van Iris. En dit is die lieve harpjuf. Mona Moog. Zij had Iris Kroes 8 jaar lang harplesioen. Ze is zelfs hartstikke trots op Iris. Ik ben zeker trots op Iris. Ik vind het zo fantastisch dat ze zo puur als zichzelf zo heeft neergezet en haar droom heeft verwezenlijkt. Ja, ik vond haar speciaal omdat ze zo sprankelend is. Ze is heel sociaal en ze mengde zich overal zo mooi in. Dat is eigenlijk ook muzikaal. Ze was altijd overal voor in. Ze heeft nou een beetje de popkant gekozen. Maar wat ik haar ook voorschotelde, dat vond ze altijd een uitdaging. Ze heeft alles gewoon gespeeld. Hoe oud wie Iris doet ze voor het eerst les kreeg van mij? Volgens mij was ze 9 jaar. Toen ze met de open dag langskwam. Uit een harp krijg je zo een hele mooie toon. Die is zo gemaakt. Je zet je vinger erop, je duwt hem aan,
Je speelt hem. Nou, klinkt al heel mooi. En vader Jacob, hè, dat kan nou ook iedereen. De snaren die kort zijn, en die zijn ook wat dunner, die klinken hoog. De snaren die wat dikker zijn en langer, die klinken laag. Waarom binnen de snaren mijn oren kleuren? Want als de harp allemaal dezelfde kleuren snaren had, dan vind je nooit zo snel de goede snaar. De rode snaar is een C-snaar en de zwarte snaar is de F-snaar. En hoeveel snaren zitten er op een harp? Op deze harp zitten er 38. En dat is voor een kleine harp is dat meestal wel het maximum. Waar binnen ze van maken? Nou, deze harpen die hier staan, die hebben allemaal darmbesnaring. Die zijn allemaal gemaakt van varkensdarmen. Voor het stemmen broekt Mona een stemsleutel. Zo, nou is de C-snaar weer goed gestemd. Maar die haakjes zijn om uit één snaar 2 tonen te krijgen. Ik kan het even demonstreren. Dit is bijvoorbeeld bij deze rode snaar. Die klinkt zo. Zet ik het haakje erin, wordt de snaar iets korter. En dan klinkt hij een halve toon hoger. Dat zijn een beetje zoals de haakjes stonden. Zijn het de witte toetsen van de piano. En dan zet ik een haakje erin. Dan heb ik ineens een zwarte toets van de piano gebruikt. Nou, het geluid komt doordat je natuurlijk een snaar speelt. Het geluid wordt versterkt, of de trilling wordt versterkt door de klankkast en de zangbodem. En het geluid wordt ook bepaald door de dikte van de snaar of het materiaal van de snaar. Wat zie je ook nog meer? Een glissando, dus het glijden. Dat is natuurlijk wel heel bekend, want iedereen associeert dat direct met de harp. Maar je kunt hem ook naar beneden maken en dan kun je bijvoorbeeld met je nagels doen. Dat wordt nog wel eens gebruikt. Of technieken dat je slaat op de harpsnaren, maar bij deze harp hoor je niet zo heel veel. Met een pedaalharp heb je metalen snaren, dan kun je echt lekker rammen op je harp. De harp is hip. Hast lieke hip als mijn gitaar. Dit zie ik trouwens ook mij naar de basisschool de Meander in Drachten op ziek naar de muzikale master van Iris Kroes. Master Hans! Stop maar even. Waar weet waarom ik je ben? The Voice of Holland! The Voice of Holland. Waar heeft dat doen? Iris Kroes. Iris Kroes. En waar gaat Iris Kroes op school zitten? Hier! Op de Meander. Van welke master had ze les aan? Hans! Dus de reden dat Iris Kroes wonen, dat komt alle keer van master Hans. Ja, dat is gewoon zo. Dat is een leuk grapje. Die eerder is mij te volle. Nee, maar, Reinoud. Is dat zo? Ja. Maar wat voor type wie Iris Kroes is? Iris Kroes wie een heel gewoon Friesk is een heel gewoon Friesk lief famke. Met een enorm soort talent voor het meisje van muziek. Ja, wie is echt zo muzikaal? Ja, ze is heel muzikaal. Ze spelen al vrij jong op het harpje. Dat had iedereen in Nederland schenkind. En ze had, dat kan ik me nog goed herinneren, in groep 6 had ze een keer een prachtige spreekbeurt jong over de harp. Hoe wie het dan om Iris Kroes op de televisie te zien? Ik vond het wel heel leuk. Ik ken haar eigenlijk niet zo goed, maar ik vond het wel heel leuk dat ze uit Drachten kwam.
Hey Thomas, wat is toen mooi hier? Een beetje crackers ik. Ja. Hey Thomas, wat vind je van Iris? Ja, ik vind dat ze heel goed kan zingen en vooral mooi met de harp. Ja, vind je de harp wel mooi? Ja, nou... Wat vind je nou mooi, gitaar of harp? Gitaar. Ha. Nou, ik vond het heel mooi hoe ze ook met de harp speelden. Ja, en vond je het spannend? De finale? Ja. Hey Mitchell, hoe wie die overging? Het was wel heel leuk. Ja? Naar wie het? In de lawaai. En wie heeft de proclamation? Ja, er waren heel veel mensen. Ja? Ja, we stonden ook helemaal, zeg maar, heel in het midden, dus we konden ook niet heel veel zien. Dus we moesten helemaal op de tenen staan, helemaal... Wat speel jij, Nova? Piano. Piano? Blixie kakers. Dus doe kist maar 2 handen spelen? Ja. En kist er ook bij jongen? Kun je er ook bij zingen? Nee. Nee? Nee. Zo, maar ik weet dat Iris Kroes, die zong eerst echt nooit bij de harp. Maar later wel. Dus ben jij nog van plan om te gaan zingen bij je piano? Nee. Niet? Nee. Dus dan kan ze nooit meedoen aan de Voice of Holland. Dus dan zul jij nooit de winnaar worden van de Voice of Holland. Hoe wie Iris op school? Iris wie enthousiast, mocht graag kletsen. Protte vriendin nog maar heen altijd. Ze wie ontzettend lief en heel positief. En wie is een goede leerling? Ze wie een hele goede leerling. Ja, ze wie een hele goede leerling. Zie je al je achten? Ja, dat kun je wel stellen, ja. Ja, ze wie fantastisch. Ja. Ik hier dat dus net. Wij kennen net al jaren. Nee, dat is... De ene keer dit en de andere keer dat. Ja. Dus Iris wie en een goede leerling, ze kon en goed jongen en ze kon ook verschrikkelijk goed harp spelen. En gedichtjesmeidje. En die had een multitalent. Multitalent. En ik denk dat zij dat wel is. Dus het is een terechte winnaar van de Voice of Holland. Dat vind ik wel. Ja, ze zijn een knap muzikaal er in die klasse van Hans Visser. En jongen dat ze kennen. Haha. In no time zongen we gezellig met elkaar. En I wake up in hem. De basis van het succes van Iris Kroes, dat leidt op de meander, op deze squallen. En het schijnt dat deze klasse heel muzikaal is. Dus ik ga nou in een festje met hem gaan. Is dat goed? Ja! Oké. And so I wake in the morning and I step outside and I take a deep breath, but I get real high and I scream out the top of my lungs, what's going on? En we zingen allemaal. And I said, hey, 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 yeah, hey, hey, yeah. I said, hey, woo, what's going on? OBS the meander. And I said, hey, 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 yeah, yeah. Hey, hey, goed zo. I said, hey. En John Tro, hè? En jullie alleen. En I said, hey. Nou, het is wel duidelijk dat Iris Kroes de finalist is van de Voice of Holland. Want de basis lijkt hier en deze klasse is linkermuzikaal. Iris Kroes, gefeliciteerd. Hey, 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 yeah. Hey, hey, yeah. Langzaam, what's going on? Even zwaaien naar de camera. Hey! Van Drachten naar Jereveen. Het is maar nog een stap. We zoeken 2 tricky dames in de turnhal bij het trampolinespringen. Ik ben Jacqueline. En ik ben Aniek. En wij hebben daar net een wedstrijdoefening gesprongen op de tram. Hier een soort willen. En ze sprong wel aardig synchroon. Aliet, die maak ik net vergeten vanzelfs. Ik bedoel, Iris Kroes is heel belangrijk voor Friesland. Maar Aliet net minder, hè. Waar zoeken ze alweer heen? Naar de Bontebok. Hallo Don Reinoud. Ik ben hier bij Mara, Marit en Jelmer. En die ha in je van de mooiste bjem van Friesland in de tuin. Jongens, waar is waar? Do bist? Marit. Jelmer. Jelmer. En do bist? Mara. Die bjem. Wat voor bjem is dat precies?
Een boekenbeer. Een boekenbeer? En hij is heel groot, hè? En wat zie je er vaak bij? Nee. En nou jedde ik, die beer die mat voort. Waarom? Omdat hij al heel oud is en er zitten paddenstoeltjes in hij skimmelt ik heel erg. En als je hem hier watje en er vallen takken uit, dat is natuurlijk gevaarlijk. Vind je het ook jammer dat de beer voortgaat? Ja? Hij moet om. Ja, het is verrekte spietig. Waarom? Maar er zit een reuzenzwam erin en die fret die beem op. Huizenzwam? Ja, dat is een paddenstoel die zit door de hele beem heen en die zorgt ervoor dat die beem net meer goed is. De toeken, net zo volle bladjes meer in de simmer en protte gevaar eigenlijk van wat in de beem daaronder. Waarom gevaar? Nou, er kan soms een dikke toeken naar onder komen. Dat is al gebeurd. Dat is al gebeurd. Die toek niet te lissen. Komen die uit de beer? Die komen uit de beer. Ja. En ben je er gewoon altijd? Die binnen gewoon uit vallen. Ik zou je paddenstoel in. Is dit die reuzenzwam? Dit is de reuzenzwam. En dit is nog maar een licht stukje, maar hij kan in het echt kan er nog volle groter groeien. En de tridden van deze zwam, die zit door de hele stam heen. En waarom is die beer nou zo bijzonder? Nou, omdat de dikte alleenig al, dat zei het al genoeg. En de bruine boek is natuurlijk net een soort die in de natuur vinden. Het is eigenlijk een cultivar, nemen ze dat dan. Oh, en die een is, cultivar? Nou ja, gecultiveerde beem die toch een kweker leveren is. In de natuur vindt ze het eigenlijk in Nederland net. Maar ze kan wel volle ouder worden normaal bij boekenbeem. Maar hoe oud is deze beer dan? Nou, die is minstens 150 jaar, net meer is. Zo. Ja. Op deze skommel blad zie je hem vaak, hè? Ja. Maar dat kan straks niet meer. Nee. Dat is wel jammer. Ja. Ja, wij zijn wel heel wies met onze beer. Maar ik ben heel wies met mijn been. Ja. En met het hoes. En met het hoes, ja. Er is geen andere oplossing. En natuurlijk vanzelf, zo'n beem had ook gruwelijk lang groeid en zijn bijsdingen en dat houdt een keer op. En door ziekte, dan kan je er niet onderuit. Ja. Nee, zij is het. Nee, het is echt niet oors. Nee, het kan niet oors. Nou, Reinoud, het is hartstikke jammer. Maar hij zit er nog maar een paar weken en dan is het oer met deze beer. Onthoren wieken. Oké, Aliet, bedankt en onthoor een keer. Ja, zeg je het vanzelfs. Zo is het leven. Ik maar bien. Dit weer dan even deze keer. Na je weekend check ik Jim weer. En na je weekend checkst dan mij weer. Houdo!